Het veroorzaakt ontzettend veel leed en het worden er steeds meer ouderen die ongelukkig ten val komen. Ik ben een paar keer wel flink gevallen. Pijnlijk allemaal, dus ik denk, ja, ik ga die cursus doen. En ik merk nu al, dat maakt toch verschil. En over die cursus hoor je zo meteen meer. En verder. Mannen zijn hier niet welkom. En we moeten alweer betalen. Goedenavond. Ouderen die ongelukkig ten val komen. Het kost de samenleving meer dan €1 miljard per jaar aan zorgkosten. In Zeeland alleen al gaat het om 44.000 mensen die na een val moeten worden opgenomen in het ziekenhuis. Soms met grote gevolgen als blijvende invaliditeit. Alle Zeeuwse gemeenten zijn inmiddels doordrongen van deze kwestie en bieden valpreventie aan. Overal is dat dan weer net anders geregeld, maar Goes lijkt de succesformule te hebben gevonden. Die armen naar achteren en hou de balans. De gemeente Goes biedt ouderen kosteloos een 10-weekse cursus balans aan. Het is bewezen dat dat het aantal valincidenten vermindert. En merk dat je evenwicht eigenlijk helemaal niet zo verkeerd is. Je doet het echt wel goed. Merkt u nu u ouder bent dat het allemaal wat wankeler is? Dat is zeker. Daar ben ik zeer van overtuigd. Je evenwicht wordt minder, omdat je spieren nog niet altijd doen wat jij wil. Ineens zwiep je dan terug of zo, of dat? Ik ben ook wel eens in het ziekenhuis terechtgekomen. Dat het hier helemaal kapot was en mijn ogen helemaal kapot, dat het gehecht moest worden, ja. Ik ben een paar keer wel flink gevallen. Pijnlijk allemaal, dus ik denk, ja, ik ga die cursus doen. En ik merk nu al, dat maakt toch verschil. Omdat je dus gewoon anders leert te staan, met je gewicht anders om te gaan. Dus ik vind het heel belangrijk. 1/3 van alle Zeeuwse 65-plussers blijkt een hoog risico te hebben op vallen. Voor hen is de cursus bedoeld. Ietsje naar achter kantelen, want anders hebben we te veel snelheid. Als je wat ouder wordt, worden die reacties wat minder snel. En je wil eigenlijk dat die reacties weer gestimuleerd worden. Dus vandaar dat je moet reageren of als je over iets heen gaat, dat je moet voelen van, oh ja, dan moet jouw computer nog eerst zeggen, hier moet ik nog gewicht houden en dan pas ga ik naar de overkant. Zo heb je het als kind ook geleerd. Alleen, ja, de natuur is dat we dat langzaam kwijtraken als we het niet blijven oefenen. Minder vallen betekent natuurlijk minder ziekenhuisopnames en minder zorgkosten. Maar heeft natuurlijk veel gevolgen voor ouderen zelf, minder verwondingen. Maar na een val hebben ouderen vaak ook langdurig klachten. Dus minder vallen levert grote gezondheidswinst op. Oh, dit is ook een moeilijke oefening zo te zien. Het is eigenlijk een hele moeilijke. Ik vind hem het allermoeilijkst. Heeft u daar nou wat aan al deze oefeningen? Ja, heel veel. Ja. Dus ik voel me zekerder als ik bijvoorbeeld de deur uitstap, ik ga fietsen, ik ga wandelen. Ik heb meer zelfvertrouwen erdoor gekregen eigenlijk. Je leert hier nadenken. Hoe je moet lopen, hoe je je evenwicht moet bewaren. En dat je bewuster wordt van het lopen. Doet u dat dan ook straks op straat en in huis? Ik ga het wel zeker doen. Ik probeer het zeker te doen. Niet alle gemeenten zijn al zo ver als hier in Goes. Sommigen zijn de cursussen nog maar aan het voorbereiden. Anderen hebben nog maar net de eerste stappen gezet. Maar alle andere gemeentes die kijken geïnteresseerd naar wat er hier gebeurt. Hier lijken ze de succesformule al te hebben gevonden. De gemeente Middelburg baalt ervan dat er nu al meerdere branden hebben gewoed bij het leegstaande truckerscafé De Rode Leeuw in Nieuwe-Sint-Joosland. Tegelijkertijd kunnen ze er weinig aan doen omdat het leegstaande pand particulier eigendom is. Wel heeft de gemeente aan autobezitters laten weten dat ze voorlopig maar even niet meer bij De Rode Leeuw moeten parkeren. En wordt het pand ook extra in de gaten gehouden. Een aantal protestantse kerken in Zeeuws-Vlaanderen zal zich kritisch uitlaten tijdens de Passion. Klopt, ja. En zonder de nodige decibellen. Het televisie-evenement vindt over ruim een maand plaats in Terneuzen en verkondigt het paasverhaal. Maar volgens een 4-tal kerkgemeenten gebeurt dat te uitbundig. We vinden dat dat op een ingetogen manier moet gebeuren met de nodige eerbied. Dus gaan ze tijdens het evenement bijbels uitdelen en met de bezoekers in gesprek.
Het is eigenlijk meer het echte verhaal vertellen. Dus waar het wat onze beleving betreft over gaat. En niet zozeer al de toeters en bellen eromheen, maar echt proberen te komen tot de kern van het Leidensevangelie. Tijdens de Passion op 17 april hopen ze op de markt in Terneuzen te mogen staan, maar daar moet de gemeente nog wel een vergunning voor geven. Hoewel het pas maart is, hebben we al een prachtig zonnig weekend achter de rug. Ideaal voor een dagje strand, vond ook verslaggever Mark van Leijden, die wel voor een onaangename verrassing kwam te staan. Als u net als ik weer eens naar het strand wil gaan, dan moet u oppassen in de gemeente Veren. Want vanaf 1 maart moet u weer betalen op alle openbare parkeerplaatsen. Nou, automatisch startte ik de parkeerapp op mijn telefoon. En toen zei mijn zus van nee, dat hoeft nog niet. Per 1 april hoeft het pas. Dus we wisten het niet. Dus ik had de parkeeractie weer gestopt. Ja. Maar per 1 maart moet het dus. Ja, dat klopt dus. Ja, ik dacht 1 april. Ja, helaas. Wat vindt u ervan dat het zo vroeg in het seizoen alweer begint? Ja, dat had ik eigenlijk niet verwacht. Ik dacht 1 april tot eind oktober. Of ja, ergens in oktober. Dus het verbaast me wel dat het nu al, naar mijn idee, een maand eerder is. De gemeente Veren hanteert verschillende parkeertarieven. Zo is het goedkoopste onder andere hier in Domburg. Per uur betaal je dan €2,10. In Zoutelanden betaal je de hoofdprijs. Per uur €5,40, per dag €27. Vroeg in het seizoen. Erg vroeg in het seizoen. En ook in november, dat vinden we eigenlijk ook wel laat. Dus eigenlijk van oktober tot april, dat was vroeger, dat was aangenamer. De gemeente Sluis start het seizoen van betaald parkeren op 15 maart. Schouwen-Duiveland start op 1 april. Ook de 500 extra startbewijzen voor de kustmarathon zijn vergeven. Die kwamen vorige week in de verkoop omdat de eerste 2000 startplekken al in 1 dag uitverkocht waren. Het is dus populair, kunnen we stellen. Het kustmarathonweekend is traditiegetrouw natuurlijk begin oktober. Het is zwembad Dolfijn in Nieuwekerk gelukt. In korte tijd hebben ze bijna €4.000 opgehaald voor de installatie van deze zonnepanelen. De actie was zo'n succes dat ze zelfs het dubbele bedrag hebben opgehaald. Dat hadden we zelfs in onze stoutste dromen niet durven dromen. Maar we zijn er heel erg blij mee. Ja, want het was eigenlijk binnen een mum van tijd was het bedrag binnen. Ja, dat klopt. We hadden een crowdfundactie opgestart samen met de regiobank. Om te zorgen dat de kosten voor het leggen van de panelen toch opgehoest zou worden. En ja, binnen 2 weken was het binnen. De zonnepanelen moeten de energiekosten van het binnenzwembad drukken. Eigenlijk zou het zwembad zelf ook nog een deel van de kosten ophoesten. Maar dat is dus niet nodig. Aangestaard of nagefloten worden. Een derde van de vrouwen heeft last van seksuele intimidatie tijdens een bezoek aan de sportschool. En dus is de Women Only Gym in opkomst. Ook in Zeeland is inmiddels de eerste sportschool geopend waar mannen niet welkom zijn. Ik ben hier vandaag op verboden terrein. Want dit is een sportschool voor alleen vrouwen. De City Gym in Middelburg is de eerste sportschool in onze provincie waar mannen niet welkom zijn. Eigenaresse Marieke Maas geeft al jarenlang personal training aan vrouwen. En ze vond een Women Only Gym hard nodig. Ik merk dat een heleboel mensen die bij mij een traject volgen, bijvoorbeeld van een half jaar, dan zelfstandig door konden gaan trainen, maar dan zichzelf niet op de gemak voelen in een grotere sportschool waar ook mannen rondlopen. En toen dacht ik, ja, er moet gewoon een plek komen waar gewoon alleen vrouwen kunnen sporten. En dat ze zich gewoon prettig voelen. En dat gevoel is niet onterecht, want uit onderzoek blijkt dat 1 op de 3 vrouwen het afgelopen jaar te maken kreeg met seksuele intimidatie tijdens het sporten. Dan zitten hun op zo'n fietsje en dan probeer je te squatten en dan zit ze te kijken. En ik snap het, maar het blijft wel gewoon niet per se mijn ding. Nou ja, als je bijvoorbeeld dan even langs een spiegel loopt en je kijkt in de spiegel en de man komt langslopen en zegt, ja, je ziet er goed uit hoor. Of je krijgt je een lekker kontje van, ja. Voor Manon was het reden om zich aan te melden bij de Women Only Gym. Je bent dan wat alerter op je omgeving en bij een Women's Only Gym dan heb je die alertheid niet nodig, want het is gewoon wat veiliger. In Zeeland is de eerste sportschool voor alleen vrouwen pas net geopend. In de Randstad is het al langer een trend en zijn er inmiddels tientallen. Wat zijn nou de reacties die je hebt ontvangen in de afgelopen maanden toen bekend werd dat er dus een sportschool kwam voor alleen vrouwen? Heel erg positief.
Maar ook wel een paar die, ja, dat ik echt denk, ja, waar gaat het over? Of er dan ook een supermarkt moet komen alleen voor vrouwen. Hiernaast mij zit natuurlijk een barbier, die is alleen voor mannen. En daar hoor je nooit iemand over. Dus dan denk ik, ja, een sportschool alleen voor vrouwen, ja, waarom niet? En toch klinkt er ook kritiek. Gescheiden sporten, dat zou een stap terug in de tijd zijn. Een slechte ontwikkeling dat het zou moeten. Daarom was ik ook verbaasd dat dat überhaupt gaat gebeuren. Maar ik kan me wel voorstellen dat zo'n gedachte leeft. Je ziet dat natuurlijk wel eens om je heen gebeuren. Hè? Dat mensen, mannen dus vrouwen benaderen op een manier waarvan je denkt van, doe even gewoon, jongen. Als u dan ziet dat zoiets gebeurt, is het dan ook moeilijk om mannen daarop aan te spreken? Kijk, je zorgt ook voor je eigen veiligheid. Hè? Dus je spreekt niemand daarop aan, maar sommige mensen reageren op een dusdanige manier dat je denkt van, oké. Sporten zonder mannen, het hoeft of kan niet voor alle vrouwen. En de grote gemengde sportscholen zijn vaak goedkoper en hebben flexibelere openingstijden. Als ik gewoon om 3 uur 's nachts nog wakker ben, dan kan ik gewoon gaan gymmen als het moet, zeg maar. Dus dat is wel een voordeel. Maar ik moet zeggen, ik doe het niet omdat ik het ook wel weer gevaarlijk vind. Want dan is er niemand. Dus dan, mocht er dan iets gebeuren, dan is er ook echt niemand die mij zou kunnen helpen. Mocht er een gek persoon zijn binnen. Voor vrouwen als Sabine is er nog plek in de City Gym in Middelburg. Want die is nu voor de helft vol. Het was nog een alleraardigste overgangsdag met veel zon en in het zuiden van de provincie toch nog 17 of 18 graden. Morgen dan is het overal frisser met een maxima van 8 tot 10 graden. Vrij veel bewolking, af en toe nog wel wat zon, maar later op de dag vanuit zee ook kans op een bui. Online vind je meer positiviteit over de weersverwachting van de iets langere termijn, vertelt onze weerman daar. Het wordt een vrij droge maart, inderdaad. En er komt nog iets meer buien in april. En de temperaturen zijn bovengemiddeld deze maand, ver bovengemiddeld. Maar april wordt dan wat normaler. Meer daarover vind je online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens je nog een heel fijne maandagavond.